Dus Blinded en Dance the War is over. Dat waren ook echt de eerste twee nummers die jullie schreven. Ja. Ja. Ja, nou, dat is wel, ja, Blinded, sterker nog, in tijden van Blinded, toen die uitkwam, toen hadden we nog niet zoveel ander materiaal. En dat werd gelijk opgepikt bij 3FM. Dus we hebben toen echt een vergadering met elkaar gehad dat we zeiden, oei, nu, nou ja, het gaat wel goed volgens mij, misschien moeten we maar meer gaan schrijven. En toen kwam, nou ja, toen zijn we gewoon heel veel gaan schrijven in Goudenrak, in die boerderij. Ja. Lekker buiten met het gitaartje. Ah. En we hebben keihard gewerkt om dat album klaar te boksen. Weet jullie nog hoe Blinded tot stand kwam? Wat weten jullie daar nog van? Cool. Nou, hebben we echt voor die film geschreven of is dat uiteindelijk uitgezocht? Ja, ik was muziek aan het maken voor een film. Een korte speelfilm. En toen daarvoor hadden we wel een demo al van Blinded. Nee. En, maar toen besloot die regisseur van die film, dacht, oh, dat is leuk voor die film. En toen besloten wij om het op te nemen in de studio. En dus dat eigenlijk voor heel iets anders, niet per se voor de radio opgenomen. Maar ik liet het toen horen aan iemand die ik kende die bij 3FM werkt. En die was toen heel enthousiast. Dus die zei toen, kom een keertje langs. En toen begon het allemaal een beetje te lopen. Ja, want wat is jouw achtergrond in de muziek? Dat jij zomaar even een track voor een film ging schrijven? Ik studeer composition en music production. En inmiddels is dat studeren heel lastig. Want ja, het is echt een fulltime job geworden. Dus, maar iedereen overigens in de band is bezig of heeft een muziekopleiding gedaan. Of conservatorium. En, dus we waren allemaal al bezig met muziek, maar dan hoe het met de band gaat, is dan toch weer zo anders dan wat we op school doen. Dat we nu wel echt moesten zeggen van ja, nu gaan we echt vol voor de band. Omdat het zoveel tijd in beslag neemt. En nou ja, we leren superveel. En, bieden ze daar geen ruimte voor dan? In de vorm van een stage of weet ik het wat, hoe dat geregeld is? Of is dat gewoon, moet je nu echt je studie even stopleggen? Nou ja, bij mij is dat echt heel relaxed. En ik heb daar absoluut profijt van. En ze helpen me. En, maar het blijft lastig, omdat het gewoon zo druk is nu dat ik ben. Ja, en ik heb conservatorium in Utrecht tot aan het derde jaar gedaan. Maar dat is een jazzopleiding, dus dat is zo twee verschillende werelden qua spelen, zeg maar. Dus voor mij was het inderdaad lastiger om dan nog iets te fixen of zo. Ja. Maar bij jou was het inderdaad wel relaxed. Ja, maar we hebben ook nooit van tevoren bedacht van zo gaat het of zo. Het is gewoon, op een gegeven moment werd het echt te druk om nog andere dingen te kunnen doen. Of, ja. Dus dat ging heel geleidelijk vanzelf allemaal. Ja. Dus jij bent nu helemaal gestopt? Ik ben ik wil het ooit nog wel gaan afmaken, is de planning. Maar hopelijk blijft het zo druk dat het nooit kan. Stufieloos. Stufieloos, ja, precies. Maar het zou wel, ik wil het nog wel gaan afmaken. Want jullie kennen, als ik het goed begrepen heb, jullie kennen elkaar allemaal van vroeger uit Gouda en omstreken? Ja, behalve, ik ken eigenlijk de gitarist en de bassist, het zijn broertjes. Mm-hmm. Die ken ik uit Gouda, van de middelbare school nog zelfs. En op een gegeven moment, wij maakten al wel wat muziek met elkaar. En toen op een gegeven moment besloten we om Daniel en Niels, de toetsenist, erbij te vragen. Nou, wij kennen dan de gitarist van school, van conservatorium Utrecht. Okay. En toen besloten we eigenlijk met elkaar om de Dance & Poets te beginnen. En we hadden zo'n muzikale klik met elkaar. De Dance & Poets die waren voortgevloeid uit Higher Purpose. Ja, niet per se voortgevloeid. Er komen drie bandleden, die zijn zeg maar. Maar Higher Purpose stopt op een gegeven moment. Dat waren dan Gerard, jij en Ruben. En toen zijn Niels en ik erbij gekomen. En toen hebben we wel besloten van dit wordt gewoon totaal iets anders. En Niels en ik erbij en dan totaal andere stijl, zeg maar. Een andere band. Ja, net zoals jullie hebben ook in andere bandjes hiervoor gespeeld. Ja. Dus wij zien het wel, Want wat deed je dan van in eigenlijk, je doet ervaring op in dat soort bands. Wat breng je dan mee naar zo'n nieuw project, in dit geval The Hands & Poets? Ja, voor mij, ik zat in een coverband dan en we speelden regelmatig. En daar het toffe van is dat je alle stijlen kan uitproberen, zeg maar. Mag uitproberen. Ja, en wat ik denk ik vooral heb meegenomen is veel live ervaring. En hoe je op een podium je kan gedragen en wat je niet kan doen en dat soort dingen. Dus dat was voor mij een beetje de les van die coverbands, denk ik. Ja, voor ons is dat ook wel. We hebben best wel veel gespeeld.
Dus en de live ervaring, dat is wel... Ja, we bestaan 1,5 jaar, maar daarvoor hebben we wel muziek gemaakt. En dat is wel heel fijn om wel enigszins een achtergrond in muziek te hebben ofzo. Ja. Nee. Maar dat is wel grappig, want we komen... Het zijn dan 2 helften van de band misschien. En we kwamen uit totaal verschillende werelden, maar de klik was in het begin gelijk zo goed dat het, ja, we hebben eigenlijk nooit echt erbij stilgestaan, of hoe zeg je dat? Nou, het ging gewoon gelijk goed, zeg maar. Ja. Blijkbaar paste dat dus inderdaad. Ja, en met Blinded, ook muzikaal was het in één keer. Iedereen kon zich zo erin vinden. We schrijven met z'n allen, zitten we echt op de muziek. En ja, het is echt een product van wat iedereen heel erg tof vindt. Dus.